Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe kookvideo. Mijn naam is Bianca en ik ga lekker kokerellen vandaag voor jullie. Nou ja, ik heb hier zo asparagus. Oftewel het Limburgse goud of zoiets, noemen ze dat. Maar volgens mij is het gewoon het Hollandse goud. Je kan het overal kopen, ze maken het overal. Hè? Dus ik heb hier zo een lekkere bundeltje. Het is echt wel een flink hoor, dus het is echt... Dus we hebben hier zo de asperges, die ga ik zo schillen. Wat ik ermee ga maken is overschoten. Dan heb je hier zo twee overschalen. En dan denk je, waarom doe je die twee overschalen? Nou, de jongste Blessing die is niet zo'n fan van asperges. Goed te begrijpen, want niet iedereen vindt altijd asperges natuurlijk lekker. Zoals je ziet passen ze er ook nog maar net in. Jo, je moet ook nog een stuk af. Dus ik maak ze in tweeën. En dan doe ik ze gelijkertijd in de oven. Mijn mannetje heeft nachtdienst. Dus dan kan ik het daarna gewoon nog wat apart uitscoepen. En dan kan ik het in een bakje doen voor hem mee te nemen naar zijn werk. Dan blijft dat nog een beetje enigszins fatsoenlijk. Je kan het ook in één grote ovenschaal doen. Maar dit is best wel wat. En als je nog aardappeltjes en vlees erbij eet. Eet je toch niet zo heel veel asperges. Dit is best wel heel veel asperges. Dus daarom doe ik het in twee schalen, zodat het een deel ook voor hem mee kan nemen. En ja, mijn mannetje lust wel heel wat asperges, dus er gaat natuurlijk wel wat op. Maar ik en Merkel, die eten gewoon de normale portie. En Blessing lust echt niet, dus daar maak ik wat anders voor om bij te eten. Bij de aardappels. Maar dan kan ik het gewoon netjes eruit halen, zodat hij het gewoon zo netjes in een bakje mee kan nemen naar zijn werk samen met de aardappeltjes en nog een stukje vlees voor vannacht. Dus ja, vandaar de twee overschalen. Dan blijft het nog enigszins een beetje fatsoenlijk en bij elkaar. Goed, het hoeft niet hoor, maar dat is wat ik doe. Ik heb hier zo zakjes. Ik heb hier zo de standaard hamkaas zakjes. Daar kan je ervoor gebruiken, dat is geen enkel probleem, dat doe ik meestal het meest. Maar je hebt hier zo ook nog de aspergesaus. Het is in principe ook gewoon een kaassaus. En, maar ja, er zitten wat meer andere kruidjes in. Weet je wel, dat het toch weer net ietsjes anders smaakt dan dat je gewend bent. Iets romiger denk ik dat het is. Dus ik gebruik voor nu twee zakjes, omdat het is best wel wat aan doen. En anders doe heb ik net één en dat matcht net niet. Dus vandaag. Ik heb de keuze is reuze. Maar ik ga voor de asperges en niet voor de hamkaas. En hamkaas wil ik nu voor de witlof bewaren. Maar dan weten jullie, je kan het allebei gebruiken. Dat is geen enkel probleem. Maar ik wou het je wel even laten zien. Goed. Nou, ik heb hier zo ook nog een pakje met ham. Die heb ik van de week natuurlijk gekocht. Zoals je ook gezien hebt in de shopvlog. Dit is achterham. Flinterdun. Ja, dat is zeker flinterdun. Oh, die kat die zit de mouw boven. Maar mijn man ligt boven te slapen. Vandaar. Dus, ja. Yeah. En ik heb hier zo nog eitjes. Ik heb hier vier eitjes. Die zal ik dadelijk ook wel laten zien wat ik ermee precies mee ga doen. En dan dadelijk met de saus en het opdekken pak ik nog wat meer ingrediënten erbij. Want ik heb nog niet alles erbij gepakt. Want dan was ik soort van vergeten. Ik heb het gewoon niet gepakt nog. Een pan met water alvast klaarstaan. Dan kan ik het daarna het schillen er direct bij doen. Dus je kan ook van tevoren even kijk, hij zegt al precies waar het al af moet. En dan kan je gewoon zo schillen. Je moet het ongeveer 15 tot ja, 20 minuutjes laten koken. Dus sommigen zeggen van 7 minuten laten koken en dan 7 minuten laten nagaren in de pan. Ieder zijn eigen manier van koken. Ik doe het meestal twee keer rond. Dus nu ben ik één keer rond, dus dan ga ik er nog een keer overheen. Ja, Kofu, je bent zo aan de beurt, jongen. Want dadelijk zet ik toch de camera even uit om het... nou, kom. Nog een keer eroverheen. Zo. Kijk, zo. Hier heb ik... Ja, Kofu. En dan doe ik hier ook nog zo even nog eens door de ronde. Voilà. Kijk, en dan kan hij gewoon zo up in de pan om daar te koken. Momentje, even de kat binnen laten. Ja, kom maar. Ja, kom maar. Ja. De kat wil naar buiten. Momentje, ik doe even de kat deur open. Kom, kom.
Toujours, toujours, toujours. Goed. Here we go again. Deze klooster. Kijk, dit is best wel weer een dikkere courgette. Daar heb je wel meer courgette aan. Courgette. Courgette. Asperge. Oh, ik ben aan het vloeken. Dat kan niet. Je beledigt het. Zeg ik dat nou constant? Ik weet het niet. Ik hoop niet dat ik het constant zeg, courgette. Oh, wat ben ik erg. Dan ga ik in ieder geval even allemaal schillen, want dat is best wel lang. En dan kom ik zo bij je terug. Momentje. Ik had een systeem error. Nou, ik weet niet wat ik allemaal gezegd heb. Maar in ieder geval, dit is dus wat er over is gebleven. Van het snijden van de asperges. Ja. En wat ik ermee wou zeggen was, als je dit nou doet koken. In de pan. Al dit. Wel even van tevoren even wassen. Ja, mijn haar is fluizen. Ik kom uit de douche en dan ga mijn haar altijd fluizen. Wat wil ik zeggen? Oh ja. Was het even voordat je natuurlijk dan gaat koken. Maar kook het even. Desnoods maak je dit stukje ook nog even wat kleiner. Heb je dat gedaan? Doe de staafmix erdoor. Doe dan de kleinste fijnste zeef die je... Nou, niet kleinste, maar de zeef met de kleinste fijnste gaatjes. Doe het dan daar doorheen. Met een houten lepel zo er doorheen gieten, weet je wel. En dan in plaats een beetje er doorheen trachten te frutten. En maak daar je aspergesoep van. Ik weet hoe ik het moet maken. Om aspergesoep van de scratch moet maken. Maar ik vind soms een pakje wel heel erg handig. Maar de laatste tijd heb ik daar gewoon echt niet heel veel tijd meer voor. Ik ben natuurlijk heel veel druk met YouTube bezig. Daarnaast heb ik een gezinnetje. Ik heb het huishouden te doen. Ook voor de beestjes zorgen en editen en doen. Dus ik wassen, de rest van het huis wat erbij komt kijken. Dan ook naar mijn ouders en nog veel andere dingen. Dus af en toe kom ik wel eens een beetje tijd tekort. Dus je moet er veel mee bezig zijn. Maar heb je alle tijd en ruimte om dat te doen, is het natuurlijk ideaal. Dus dit kan je ook als je zegt, ik ga asperges eten zo. En desnoods haal je er bijvoorbeeld van zo'n grote bundel 4 uit of zo. Of 5 of 6, net wat je fijn vindt. Meestal is 4 wel genoeg. En die doe je dan in stukjes snijden. En die kan je er altijd nog door je soep heen mengen. Dan heb je bijvoorbeeld een soep van 1,5-2 litertje of zo. Dus dan kan je dat allemaal mee maken. Dus het is best wel leuk om te doen. Maar dus je kan het weggooien. Maar je kan het ook voordat je weggooit er nog even iets van maken. Dat kan je met veel dingen doen hoor. Dus soms je gooit het allemaal makkelijk weg. Hè. Net als je broccoli. Even dan gooi je het stampje. En net als van de bloemkool. En vele andere dingen. Nou, je kan het ook gewoon eerst bouillon vertrekken. Door gewoon te koken. En dan zeg je, ja, maar ik heb maar een dingetje. Gooi het eerst even in de vriezer. Maak je in een speciale bak. Daar je al dat soort resten erin. Hè. Dus ook wortelschillen en dat soort dingen. En je hebt dat geschild gedaan. En je gooit het gelijk weg. Maar je kan het ook, want je hebt het eerst al gewassen. En dan ga je het schillen. Nou, je kan ook die schillen zelf even in zo'n zak erbij doen. En dan als je zo'n bundeltje hebt. Nou, dan pak je gewoon een soeppan. Je gooit al dat soort dingen erin. Je kookt het. Je moet wel de slechte plekken er wel uithalen. Ja. Nou, dan haal je die plekken weg. En je kookt het allemaal. En je desnoods blender je het ook. En daarna even door de zeef halen. En dan heb je een hele groentebouillonnetje. Voor een soep. Of voor iets anders. Dus... van je resten kan je ook nog meestal wel maken. Misschien moet ik dat ook wel eens een keer laten zien of zo. Ja, maar dan moet ik eerst restjes sparen. Want wij gooien het makkelijk weg. Maar ja, wij geven het aan de beesten. Ja, dit ga ik niet aan de beesten geven hoor. Deze asperges. Nee. Ik zei net constant courgette. Maar ik hoop niet dat ik op alles courgette heb gezegd. Maar goed. Die asperges die heb ik geschild. Ja, ik moest mijn camera ervan afhalen van dat dingetje. Voor op mijn statief. Want hij zegt systeem erg. Oké. Nou, in ieder geval. Ik heb het hier zo in zitten. Dus die ga ik even koken. En dan kom ik zo weer bij jullie terug. Dus momentje. Zo.
Ik heb hier zo nog wat knoflookjes en een ui, dus die ga ik even snijden. Ik heb net de asperges. Nou, die wil niet echt. Volgens mij raakt mijn mesje een beetje bot. Asperges net eruit gehad. Ik heb nu mijn eitjes erin liggen, dus die ben ik aan het koken. Nou. Er zitten dit keer wat meer lagen al gedroogde uien omheen. Ja, kom op. Dat is echt 1, 2, 3, 4, 5 lagen. En dan heb ik nog niet alles. Dus 7 lagen. Alle ingedroogde huid. Kijk, het is gewoon stevig. Goed, nou. Zo. Snij ik eruit. Kon. Het hartje eruit. Ja. Die snij ik een grove blok. Enigszins grove blokjes, niet heel grof. Maar tussen grof en fijn in, laat ik het dan zo zeggen. Aan blokjes. Zo. Ik heb hier de knoflook in zitten. Het begon een beetje uit te lopen, dus ik heb ze meteen toegepeld en door elk gesneden en dat dingetje eruit gehaald. Dus, dan leg ik ze dan in de koelkast en dan kan je ze ook nog een paar dagjes bewaren. Zo, die gaan we zo erin. Dat zijn twee knoflookteentjes. Zo. En die ook een beetje grof, het hoeft niet heel fijn. Zo, de uitjes gewoon lekker fijn gesneden. Lekker gedaan. Nou, die doe ik daar nog even aanfruiten, want dat vind ik persoonlijk wel lekkerder. En dan zijn we bijna zover om het aan te kleden. Dus ik neem dit even mee naar de keuken. Ik ga dit even aanfruiten. Dat zal ik ook nog wel even zien. De eieren die komen er zo uit. Die moeten nog 2 minuutjes. En dan zijn die ook graag. En dan gaan we opbouwen. Dus tot zo. Zo, was ik weer terug. Ik heb de saus lekker aan het doen geweest. Er staat op de verpakking tussen de 25 en de 25 gram klontje boter erbij doen. Doe ik niet. Nee, want als ik dat nu moet doen, dan moet ik tussen de 25 en de 50. Nou, dat wordt dus tussen de 50 en de 75 gram boter. Wat er dan hierin gaat. Nope. En ik heb 2 zakjes gebruikt. Dan gaan we mooi eens niet doen. Nee. Oh, dan ben ik 1 ding vergeten. Momentje. Was ik er? Nou, scheur hem af. Goed, nou. Ik heb hier zo dus de 2 schalen. Zoals je ook al ziet. Hier de asperges. Die gaan we er zo in leggen. Ik heb ze zo goed als helemaal gaar. Niet helemaal gaar, want anders als je ze knijpt, dan pruk je ze al meteen kapot. Zo. En dat is niet mijn bedoeling om dat zo te willen creëren. Hier nog een dunnetje even naast zo. Dan doen we de andere kant.
hele dunnetje. Zo. Die doe ik hier zo precies tussen. Ik heb hier zo nog twee. En dan moet je af en toe je eigen vel verwennen. Ja. Lekker. Zo zijn ze ook al lekker. Echt waar. Zoals je ziet, ze liggen hier netjes in. Dan heb ik hier zo die uitjes lekker gefruit. Dit keer zonder extra kruidjes, alleen de ui en de knoflook. En dan doe ik maar een heel klein beetje van. Je kan er ook heel veel van doen hoor, maar ik vind dit al genoeg. En waarom doe ik er uitje bij? Ik vind dat lekker. Je hoeft het er niet bij te doen, je mag het erbij doen. Het is niet verplicht. Zo. Nou, die versprinkel je dan een beetje zo overheen, zodat alles wat heeft. Tussentijd is mijn mannetje ook alweer wakker. Ja, ik doe van dit een beetje op mijn dode gemak vandaag. Maar goed. Even zorgen dat al de ui eraf is. Zo. Ja, dat ligt er ook op. Dan vervolgens heb ik hier zo dus die ham. Flinterdunne ham. Zo. Dat is echt flinterdun. En dan denk je, leg je die er nou zo bovenop en niet zo met de kaassaus. Eerst en dan dat erop. Ja, dat zou allemaal goed kunnen hoor. Net wat je, het is gewoon de bouw hoe je het zelf wil. Er zit geen verplichte manier op dat je het zo moet doen. Want anders verpest je heel je gerecht. Nee hoor. Maar ik vind het wel leuk om het een beetje zo leuk uit te stallen. Zo. Flinterdun. Zo. Oh. Wat er nee, nog een beetje over. Nou, nu doe ik er eentje zo op smikken. Thuis eten af en toe ook snoepen mag ook wel. Maar, nou, die is nog allemaal als extra. Bovenop. Ook op. Nu. Dat is die kruidenroomkaas. Scoopje. En dan doe je er gewoon hier en daar gewoon een beetje zo insmeren. Ja, ik had op zich een wat groter mesje kunnen pakken. Zo. Dat is dus de reden waarom. Want anders smeer je dat natuurlijk ook met... hoeft niet veel, hoeft niet veel. Mag veel, maar hoeft niet veel. Want anders zit je alweer met de hete sausen te klieren. Zo, het gaat puur om de smaak. Zo. Nou. Zo. Zo lekker. Zo. Dan is het volgt. Tada. Dan komt het volgende.
Ik heb net het af zitten leveren, maar dat geeft niet, het is toch onze eigen gezin. En als je voor iemand meer kookt, ja, dan moet je natuurlijk wel een beetje hygiënisch doen. Zo, kiep je er vast in. Nu kun je er al die sausen nog uitscoepen. Waarom zal mensen ook wel... Nou, gebruiken we heel veel saus. Ja, we eten een gekookte aardappel bij. En als je dan een gekookte aardappel bij eet, dan is het wel lekker als er ook een beetje saus is. Want anders moet je weer mayonaise gebruiken. En dan hoor ik daar weer mensen over hervallen. Je gebruikt weer te veel mayonaise. Ja. I know. Maar zo heb je al extra saus. En het is 2 schalen. Dus. Zo. Even alles zodat alles een beetje onder zit. Zo. Voilà. Even proeven. Lekker. Ja. Goed. Nou, die zet ik even hier opzij. Want als volgt heb ik hier zo natuurlijk nog de eieren, zoals je ziet. Nu ga ik een beetje dat water afgieten van de asperges. Ja. Goed. Dan ga ik ze voorzichtig trachten te pellen. Een zacht eitje zo te merken. Ja, dat is nogal even een hapiel. Zo, dat is 1 eitje. Deze die was opengeborsten tijdens het koken. Ja, en dan pelt hij ook wat lekkerder, want er kon dan water natuurlijk onder de schil komen. Dus dan pelt hij dan ook eens gelijk een stuk lekkerder. Goed, oh, dit is altijd zo grappig, hè? Goed, die leggen we ook voorzichtig hier neer. En er zit niks meer in. Zo. Oh, dit is die andere ei. Ik kan gelijk merken dat het pelt gelijk rottiger. Deze wil niet lekker pellen. Ik moet eens een keer zo'n eiprikken kopen om ze dan te koken. Want dat pelt het lekkerder. Zo, de eitjes zijn ook weer gepeld. 4 stuks. Dus dan gaan er 2 per item in natuurlijk. Kijk, ik heb hier zo het mesje.
Er zat nog wat om. Goed, dan pak je zo'n ei. Dan maak je er een beetje grove plakjes van. Kijk zo, ploep. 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 En ploep, ja, het is een zacht kookeitje. Je kan ook gewoon een hard gekookt eitje van maken, maar ze waren wat zachter uitgevallen dan de bedoeling. Doe hier ook zo. Zo. Lekker dat eitje er zo bovenop. Doen we deze ook. Ja, dat kan je met zacht gekookt eitjes. Zo. Zo. Dat zit er ook in. Voilà. Dus twee schalen met zo die eieren. Ik ga dit even in de keuken zetten. Tevens even mijn handen wassen. En dan ga ik aan het volgende beginnen. Ja, doe zo. Zo, was ik weer. Zoals je ziet, ik heb hier zo de overschotels hier even voor me staan. Ik heb de kaas geraspt. En ik dacht, dit is misschien wel leuk om dit even nog te besprinkelen. Dus dan ga ik... Nee, ik dacht, het is leuk. Nou ja, ik doe het gewoon altijd hoor. Je besprinkelt het even met de lekker grove geraspte kaas. Zo bovenop de eitjes. Zo. Die kant ook. Zo, dat op. Dat zit lekker erop. En dan zo'n beetje op dat eigeel stoppen zo. Zodat dat er lekker over dat eigeel smelt. Zo. En dan zal ik nog een klein geheimpje vertellen. Als je nou een klein beetje paneermeel... Ik heb altijd ruzie met die doos, ik weet niet wat het is. Ja. Een heel klein friemeltje. Het beste is op een schaaltje te doen. Ik ga het schaaltje pakken. Het beste is gewoon om even op een schaaltje te doen. Hoor. Dat vind ik zelf wat je ongeveer gebruikt. Oh, niet, dat is niet wat ik gebruik, maar goed. Is een klein piepje ertussen die kaas doen. Want als de kaas gaat smelten, komt er olie vanaf. En die paneermeel absorbeert die olies. En dan maak je kaasdingetje nog krokanter. Dus dat gewoon een beetje opdoen. Een friemeltje toch maar extra doen dan. Zo. Kijk, dit is gewoon echt te veel. Waarschijnlijk door de nieuwe verpakking. Maar goed. Dat stop je gewoon in de oven op 160 graden van ongeveer 15-20 minuutjes.
Je kan ook op 180 graden doen. Dat is op zich ook geen probleem, maar dan moeten ze er eerder uit. Je kan dit ook in een ronde schaal doen. Dan moet je ze een beetje gebogen neerleggen, de asperges. Dan kan je ze ook in de magnetron doen. Maar dan zou ik het niet adviseren om met paneermeel zo te gaan doen. Ja, kan wel om, maar dan krijg je geen krokante korst, want dat smelt alleen. Op een gegeven moment gaat het wel krokanter, maar dan gaat het eerder richting het verbranden dan uiteindelijk, dan dat het echt lekker wordt. Dus dan krijg je alleen echt gesmolten kaas en that's it. Dus dit gaat nu in de oven. Gewoon een stukje zo bij mij in de oven. En dan ga ik het lekker bakken. Als je niet zo'n grote oven hebt, ja dat kan natuurlijk. Dan doe je er eentje en dan doe je de andere daarna. Dat is ook geen enkel probleem. Als je ook op deze manier zou willen klaarmaken. Dus ik zal even laten zien hoe het uiteindelijk eruit ziet. Oh. Het is wel een gewichtje als je vooruit mouwen. Dus dit ga ik in de oven zetten. Dus tot zo bij het eindresultaat. Zo is die geworden. De ovenschotel. Ja, mijn mannetje kon niet wachten. Die had er al zin in. Dus dan gaan we lekker smikkelen. Daar hebben we Tina. Daar hebben we de andere Tina. De man schept op. Dat is ook zo'n grote opschepper, hé. Toch? Goed, dus we eten dus krieltjes erbij en geen gekookte aardappel. En ik zal even laten zien. Normaal moet je hem iets langer laten zitten, maar hij vond het genoeg. Dus dan snij je gewoon door de lengte zo in. Ja. Ja, nou in ieder geval, ik ga even wachten, momentje. Nou, het komt niet echt al te charmant natuurlijk op je bord. Maar ja, het komt ook niet charmant in je maag terecht. We eten daar lekker van die kippendingetjes uit de airfryer. Dat zijn die kippenhaasjes die hebben we in de airfryer gedaan. Dus, Even wachten. Zo, nou, jongens en meisjes, dames en heertjes. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar mijn kookvideo te kijken. Doe dan zeker nogmaals een duimpje omhoog. Abonneer op mij om meer te willen zien. Dus wij gaan lekker als gezinnetje lekker smikkelen, ja. En ik zou zeggen, tot de volgende kookvideo.